Dit is het probleem waar leerlingen van de Sint-Bonifacius-school in Dokkum letterlijk instappen. Daarom komen zij nu in actie. Tjen hoenenstront. Ze willen weer veilig badje kennen in het parkje bij haar squallen. En daarom gaan ze een speciaal boert maken om baasjes te vregen de poep van haar hoen op te roemen. 3, 2, 1, Alle hoen die schieten hier. En als we hier dan bijvoorbeeld een opdracht hadden, dan sturen we er alle in. Dat is net zo handig. Zo soms wel een speurtocht bijvoorbeeld. Of bijvoorbeeld met Jim, als we buitenles daar gaan, dan doen we bijvoorbeeld in het park wel game. De leerlingenriet had hierover vergaderen en besletten om help te vreten onder de gemeente. Ze hebben een brief geschreven voor wethouder Hanneke Jouta en haar verteld wat correct het probleem is. Dan zie je van ja, wat is het beleid hierop? Hoe gaan we dat in onze gemeente regelen? Daar hebben we net echt beleid op dat wij dat invieren. Dat je de hoenenstront, we heffen geen hoenenbelasting. We zijn van ja, we kunnen daar net echt dat echt verbieden, maar we kunnen wel een oproep doen van harder omdenken voor, omdat dat lastig is. Nou, en dat is heel mooi gebeurd. Er werd een ontwerpwedstrijd houden voor het boert. Het mooiste en het duidelijkste ontwerp wat kiezen als winnaar. Het winnende ontwerp is maken door Hanna uit groep 8 en is notensjen in het parkje. Toen de juf steeds maar vertelde dat we dat zouden meiden, dacht ik, hier krijg ik ook een lekker op ideeën in mijn hollen. En toen dacht ik van, wat nou als ik een hondje meidje mijn kroon, omdat zijn baasje zijn poep op roemen had.